Hoi, mijn naam is Sportcoach Stijn en ik ga jullie iets meer vertellen over de opdracht van vandaag. De afgelopen dagen hebben jullie als het goed is al flink bewogen, maar vandaag gaan we die hersens eens flink aan het werk zetten. Dat doen we aan de hand van een Kahoot quiz met 20 vragen over sport en gezondheid. Meedoen is heel makkelijk, je klikt op de link in dit bericht en vervolgens kom je als het goed is op dit scherm terecht. Onderin kan je jouw naam invullen en eventueel de eerste letter van je achternaam. En als je op go drukt, dan start de quiz meteen. Voor het voorlezen mogen je ouders natuurlijk best meehelpen, maar probeer de vragen wel zelf te beantwoorden. Aan het einde van de quiz komt er ook een score uit. En wij zouden het leuk vinden als je die score deelt in de reacties van dit bericht. Op die manier kan je jouw resultaat ook vergelijken met andere kinderen uit het dorp of op jouw school. Er is wel één regel en dat is dat je de quiz maar 1 keer doet. Anders is het natuurlijk niet eerlijk, maar de kans bestaat ook dat andere kinderen dan de quiz helaas niet meer kunnen doen. En dat zou natuurlijk jammer zijn. Voor nu veel quizplezier en zet hem op.